De wegstrekking Jenny Heenaar in de districten Koroni en Nikeri wordt gerehabiliteerd. Hiertoe is gisteren het startsein gegeven aan de Scrivi Mankotilaan te Wageningen. De DC van Koroni, Remy Tarnadi, gaf aan dat hiermee een lang gekoesterde wens in vervulling gaat. Het was bij een ieder bekend dat deze wegstrekking de laatste jaren in een slechte staat verkeerde, zei Tarnadi. Door enerzijds een sterke toename van het zwaar verkeer en anderzijds door de wateroverlast de afgelopen jaren. Periodiek moesten er kuilen gedicht worden om de weg rijdbaar en veilig te houden. De Oost-Westverbinding die de handelscentra Paramaribo en Nikeri met elkaar verbindt, is een steeds belangrijkere geworden, zowel voor vracht als personenverkeer. En met de komst van de bruggen over de Saramaka, de Koppename en de Nikeri-rivier, is de verkeersintensiteit ook toegenomen. En met het verbreden van de brug zal in ieder geval de verkeersveiligheid zeker verbeterd worden. Alleen hoop ik niet dat we te hard eroverheen gaan, vooral hier Wageningen. We zijn gewend om in het centrum heel rustig te rijden. Laten we op de nieuwe zwarte wegen het ook zo houden dat we rustig blijven rijden. Ik hoop niet dat ze de klachten gaan krijgen van harde racers met de bromfietsers over de weg in de avonduren. Maar laten we het houden zoals het tot nu toe geweest is. DC Witprakash Julum Singh van Nikeri, die een beroep op de minister van Openbare Werken deed om de krappe hoeklaan in Nikeri niet te vergeten. Deze weg heeft bij elke regentijd een groot probleem. OW-minister Patrick Pengel gaf aan dat de wegstrekking Jenny Heenaar belangrijk is, omdat het een internationale wegverbinding moet worden. Binnen de gedachte van regionale integratie, iets waar onze president ons steeds op wijst, worden de mogelijkheden bekeken om zo min mogelijk fysieke barrières te hebben tussen de Latijns-Amerikaanse landen. Wederzijdse voordelen op het gebied van economische ontwikkeling, de toerismesector en de doorvoerhandel zijn enkele voorbeelden die ons land ten goede zullen komen. Een deugdelijke infrastructuur is immer de basisvoorwaarde voor verdere ontwikkeling. En kijk naar die groeten, kijk naar die straten, kijk naar dit, kijk naar dit. Wij kunnen het samen. Natuurlijk gaan onze mensen van Wageningen niet gaan asfalteren. Maar op zijn minst kunt u goed wel onderhouden. Dus wij gaan samen een x-aantal zaken doen. We hebben het land voor miljoenen en nogmaals miljoenen bespaard. Gewoon met werkers van Wageningen door te trekken naar de Heenaarsluis en geïmproviseerd de sluis daar, welke helemaal kapot was, weer te renoveren en twee gebouwen erbij te bouwen. Als we willen in dit land en als wij vertrouwen hebben in onze mensen en als we de verantwoordelijkheid op ons willen nemen als Surinamers en dat politiek geklets, daar heb ik geen boodschap aan. Dan kunnen we tot grote hoogte komen. Ik feliciteer Suriname, ik feliciteer Nikeri in het bijzonder en heel bijzonder Wageningen met het start zijn van dit project al hier. President Desiree Boutersen en daarvoor minister Pengel van Openbare Werken. Zij spraken gisteren bij de start van de rehabilitatie van de wegstrekking Jenny Heenaar.